stad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Tanja Reinders met het radionieuws. In Duivendrecht komt een bloemenhart van permanente bloemen als monument voor de 17-jarige Lisa, meldt Omroep NH. Lisa werd op gruwelijke wijze om het leven gebracht toen ze na een avond uit naar huis fietste. Sinds haar dood werden er langs het fietspad massaal bloemen, kaarten en knuffels neergelegd. Die zijn inmiddels weggehaald. De knuffels gaan naar een goed doel. Burgemeester De Rooij van Zuiderwijn zegt dat het bloemenhart de brede steun en medeleven moet symboliseren. Amsterdam wil ernstig zieke en gewonde kinderen uit Gaza naar Nederland halen voor behandeling in het Amsterdam UMC. Burgemeester Halsema noemt het in een brief aan de gemeenteraad een humanitaire verplichting en doet een dringend beroep op het kabinet om mee te werken. Het ziekenhuis vindt opvang noodzakelijk omdat er in Gaza nauwelijks medische zorg mogelijk is. Ook andere Europese steden zoals Hannover en Düsseldorf hebben hun regeringen al gevraagd om gewonde kinderen op te nemen. Volgens de Russische president Poetin is een vredesakkoord met Oekraïne praktisch onmogelijk. Een ontmoeting met president Zelensky ziet hij niet zitten omdat de partijen het niet eens zullen worden over kernpunten. Poetin wijst op technische obstakels, zoals Oekraïense wetten die tijdens de staat van beleg referenda onmogelijk maken. De Amerikaanse president Trump dringt aan op vrede en dreigt Rusland met nieuwe sancties. Poetin wil met Zelensky praten, maar in Moskou. En Oekraïne wijst dat af. De Belgische justitie verdenkt Nederlandse vleeshandelaren van miljoenenfraude. Ze zouden jarenlang hebben samengewerkt met een Waalse fabrikant van kipnuggets om invoerheffingen en omzetbelasting te ontduiken. Volgens de aanklager gaat het om bedragen van miljoenen euro's. Justitie eist forse boetes, soms tot 10 keer het ontdoken bedrag en ook celstraffen. Het onderzoek loopt al sinds 2015 en ligt nu bij de rechter. Het weer. Vanavond trekken de laatste wolken weg en blijft het overal droog. In het westen schijnt de zon nog enige tijd. De wind is zwak en komt uit het westen. Het wordt geleidelijk frisser met 14 graden in het binnenland en 16 aan zee. En tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Hi, this is Rick Evans from Hoosier Country 105 in Bloomington, Indiana. You are listening to Lucas on Air, the home of country music in the Netherlands. First time I heard it, I fell in love. I knew I had to learn it, I couldn't get enough. 'Cause no Sunday church piano ain't ever done that to me. Since that day I've been working on just what you see. I won the handle come off the shovel, swung the head off a hammer too. But that don't drive the girls crazy like me and this thing do. I ain't in it for the money, if I was I'd do something else. I ain't in it for the fame, I damn sure ain't in it for my health. I play this thing till the sun comes up for nothing but the love. Hey, nothing kickstarts my heart like guitar. It's got me a lot of girls, and it's cost me jobs. It's lost me some good girls, the last one's in Arkansas. Yeah, they love the way I play Brandon Man, but hey, when it's time to move, I'm gonna keep on picking, 'cause that's what I was born to do. Ain't in it for the money, if I was I'd do something else. Ain't in it for the fame, I damn sure ain't in it for my health. I play this thing till the sun comes up for nothing but the love. Yeah, nothing kickstarts my heart like a guitar. If I was to do something else, I ain't in it for the fame, I damn sure ain't in it for my health. I play this thing till the sun comes up for nothing but the love. Hey, nothing kickstarts my heart
heart like guitar. Zack Top en Guitar in deze uitzending van Lucas On Air. Zack Top heeft een nieuw album uitgebracht en daar gaan we behoorlijk wat nummers van draaien de komende weken bij de show. Maar voor nu gaan we ook flink wat nummers draaien van de band Mergelstub, als ik het goed zeg. Ik eet 5 gasten vandaag aan tafel. Ed, Hilda, Shaquille, Harry en André. Van harte welkom samen. Ja, meestal als we een drukke studio hebben we welkom bij een nieuwe uitzending van Lucas On Air. Ja, leuk dat jullie er zijn. Dankjewel voor de uitnodiging. Zeker. Ja, Shaquille, jij bent onder andere een van de vele bandleden, maar eigenlijk ook natuurlijk Ed aan de samenzang. Eigenlijk een volle band is het, hè? Jullie houden de Limburgse trots hoog vandaag, want het is Limburgse muziek wat jullie maken. Ja, klopt. Het is Limburgstalige muziek. De stijl is niet zoals de meeste Limburgse muziek is, een beetje hoempapa. Zullen we het maar even oneerbiedig noemen. Het is gewoon onze eigen stijl muziek. Een hele mengelmoes van stijlen, denk ik ook. En ja, we doen het toevallig in het Limburgstalig, want ja, dat is voor de meeste van ons onze moederstaal. Ja, en misschien kunnen we even gewoon het rijtje afmaken van tafel tot tafel, zeg maar. En gewoon een beetje afgaan. Hoe ben je bij de band terechtgekomen? En wat is de functie enzovoort? Een soort van voorstelrondje bij wijze van spreken. Dat doen we eigenlijk nooit echt begin van de show. Dat doen we een keer wat anders. Als je je buurman even zou willen aankijken. Hoi, ik ben André Verloenen. Ik ben drummer. Ik drum al een jaartje of 27, 28 met Edje. Een beetje af en aan wat bandjes samen gehad. En dat is eigenlijk wat ik kan zeggen over hoe ik bij de band ben gekomen. Hè. Ik heb met Edje ook een punkband gehad, Engelstalig. En op een gegeven moment werd het voor Ed moeilijk om natuurlijk teksten te maken. Hè? Mm-hmm. Je gaat snel teksten maken die te mooi klinken. Hè? Als je als Nederlander of als Limburger Engelstalige muziek maakt. En Ed had gewoon zoiets van, als het vanuit mijn hart komt, dan zing ik gewoon in mijn eigen moerstaal. Ja, Ed, jij bent dus zanger van de band. Ja. Maar dus ook eigenlijk jullie twee hebben samen ooit de band gestart en dit opgericht. Wat voor een tijdsperspectief spreken we dan over? Een jaar of 10 geleden. En daarvoor heb ik altijd Engelstalig gezongen. Het was altijd passen en meten met woorden wat niet mijn woorden zijn. Mm-hmm. En toen zei een vriend tegen mij van, Ed, je moet in het Limburgs gaan zingen. En dat was best wel een beetje beangstigend. Oké. Waarom was dat beangstigend? Ja, want ik had zoiets van, hoe gaat dat, hoe moet dat? En, maar ik geloof de eerste maand had ik 10 nummers gemaakt. 10 nummers, oké. In 1 maand, omdat het ging zo gemakkelijk en het ging zo vanzelf. Je zet het deurtje open en je laat het gewoon naar buiten stromen. Je schrijft het op, je zet er 5 akkoorden onder en je bent klaar. Oké, dus eigenlijk veel makkelijker dan gedacht uiteindelijk. Veel makkelijker dan gedacht. Nou, daar zijn flink wat nummers uitgekomen van 2 albums. Die we natuurlijk zoveel mogelijk gaan draaien. Het zijn behoorlijk wat nummers. Mergelstub in 2024 en nog zeer recent, 6 juni 2025, is Schaduw uitgekomen. We hebben nog 2 bandleden te goed. Hilda en Harry, leuk dat jullie er ook zijn samen. Hoe zijn jullie bij de band terechtgekomen? Zullen we bij jou beginnen, Harry? We zijn eind 2018 bij deze band gekomen via een advertentie. Eerst ik en daarna Hilda ook. Omdat men zocht eigenlijk een tweede gitarist. En toen zeiden ze, maar je vriendin die speelt toch toetsen. Laat die een keer komen. En zo is het eigenlijk gegroeid. Want ook, zeg maar, toen wij eind 2018 erbij zijn gekomen, is ook de naam Mergelstub ontstaan. Want we wilden wel, zeg maar, met een nieuwe naam beginnen. Omdat er een nieuwe formatie ook was. En Ed zei altijd, we klinken als Proemevlaai met Mergelstub. Okay. Zo van net als op een begrafenis krijg je altijd Proemevlaai, maar er schuurt ook altijd iets op zo'n begrafenis. En toen dachten we eigenlijk, dat is eigenlijk de perfecte naam. Oké, dus hebben we die vraag eigenlijk ook meteen beantwoord gekregen. En Hilda, jij als toetsenist was het eigenlijk ook meteen eens met die naam? Nou, ik ben dus toen Harry erbij gekomen. Die had inderdaad eerst gesolliciteerd. En toen zei hij van, ja. En hij was gelijk door de sollicitatiecommissie heen. En zodoende is de band dus... En zodoende ben ik er eigenlijk ook bij gekomen. Bij 5 man. Neem er eens mee. En ik kwam de weken erop en ik ben nooit meer weggegaan. Nou goed, genoeg gespreksonderwerpen. Dat horen we alweer voor de komende 2 uur bij Lucas On Air. En daarmee zijn we begonnen. Je luistert naar Lucas On Air. Papa top again. I've just got time for one more round. Set 'em up, my friend. Then I'll be gone and you
can let some other fool sit down. I'd like for you to listen to a joke I heard today from a woman who said she was through and calmly walked away. I tried to smile and did a while, but it felt so out of place. Did you ever hear of a clown with teardrops streaming down his face? Papa Top again. I think I'll have another round. Set 'em up, my friend. Then I'll be gone and you can let some other fool sit down. Cause a row of fools on a row of stools is not what's on my mind. But then you see her leaving me is not what I prefer. So it's either here just drinking beer or home remembering her. Papa Top again. I think I'll have another round. Set 'em up, my friend. Then I'll be gone and you can let some other fool sit down. Papa Top again. Hi, this is JJ Christie. Afternoons on Cable 98.1 in Reno, Nevada, here in the U.S. And it's time to saddle up with Lucas on Air. I was 9 years old, I ran away. Mama and Daddy must have searched all day. They called the chief of police and the state patrol. Check the skating rink and the swimming hole. Daddy stopped for a drink at the county line. Saw my bike propped up beneath the neon sign. And they found me in a honky-tonk, listening to a country song, tapping my sneakers and singing along. Big old smile on my face, sipping an ice cold cherry Coke, while the waitress told a dirty joke. Something about it made me feel at home. They found me in a honky-tonk. Sent 100 invitations out for the big day. Her daddy was there to give his baby away. She was standing at the altar all dressed in white. But me and the ring were nowhere in sight. She gave the bouquet to the preacher, said I'll be right back. Took off dragging them cans behind a Cadillac. And she found me in a honky-tonk, listening to a country song, tapping my boots and singing along. Big old smile on my face, sipping a Texas Crown and Coke, telling the waitress some old dirty joke. First place she looked was my second home. She found me in a honky-tonk. Oh, get honky, boys.
song, tapping my boots and singing along. The sweet amazing grace, sipping an ice cold cherry coke, telling the waitress some old knock-knock joke. If I ain't present when they call me home, you'll find me in a honky-tonk. If I ain't present when they call me home, you'll find me in a honky-tonk. Jody Booth en They Found Me in a Honky Tonk hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Ja, dit is dus countrymuziek. En als je dan aan Amerikanen vragen van... hey, wat voor een countrymuziek is er eigenlijk bij jou? Dan moet ik dus eigenlijk zeggen muziek van Mergo Stub bijvoorbeeld. Want ja, Limburg zie je echt muziek van hier. Dat is dan eigenlijk echt de countrymuziek van hier. Hoewel het dan natuurlijk wel in een rockse randje is. Ed, wat voor muziek is het precies? Ja, ik weet het niet. Wij staan gewoon voor alles open. Soms is het een beetje bluesy. En soms is het spacey. En dan is het een beetje steviger. Dus er zijn nog geen deurtjes waar we niet doorheen zijn gegaan. Nee, heel veel deurtjes waar het misschien in zou kunnen passen. Maar heel veel leuke stijlen in elk geval ook wel. Ja. En wat jullie met de eerste platen die we nu gaan draaien heel erg leuk gedaan hebben. Bronsgreun gekreun. Ja, mijn Limburgs wordt vandaag even op de proef gesteld. Leuke plaat. Want daar hebben jullie een rockversie gemaakt van het Limburgs volkslied, soort van, toch? Shaquille, hoe is dat tot stand gekomen? Ja, mijn achternaam is Hendricks. Dus ja, Jimi Hendrix speelde het Amerikaanse volkslied. Ik denk, ja, ga ik dat proberen, maar dan met een Limburgs volkslied? Nou, dat werd hem niet helemaal. Ondertussen waren we nog met een ander nummer een beetje bezig, een wat steviger nummer. Ja, en zo is een beetje het idee komen rollen. Nou, zullen we gewoon stukjes van het Limburgs volkslied in dat stevigere nummer doen. Ja, en zo is eigenlijk de muziek ontstaan. Ja. En daarna heeft Ed daar een tekst op geschreven. En we vinden het schandalig dat dat Limburgs volkslied in het Nederlands is. Ja, dat hoor je wel vaker inderdaad, hè? Tot daar commentaar op is. Kijk, het is wel door een Limburger geschreven, maar het is in het Nederlands. Dus daar moest ik dan even mijn gal over spugen. Dus ik had gewoon zoiets van, dan maken we er ook in één keer een protestliedje van. Ja. Wat ze de Limburgers de afgelopen honderden jaren hebben aangedaan door de kerk en de mijnen en recent door het water, ook in Maastricht. En dan heb ik gewoon zoiets van, dat moet gewoon van me af. Ja. Dus het is eigenlijk gewoon een protestliedje. Ja, een Limburgse trotsprotestliedje. Waar je dus in die tekst allemaal ingaat op die dingen die zijn gebeurd. Leuk joh. En ik denk dat het meteen ook wel een eye-opener is. Is dit dan ook als jullie bijvoorbeeld op het podium staan, de eerste plaat wat jullie spelen? Ja, het is eigenlijk sinds... vaak wel hè? Eigenlijk sinds dat we hem uit hebben gebracht. En eigenlijk daarvoor ook al. Vanaf januari is hij gewoon stevast het eerste nummer. Om gewoon even lekker binnen te komen, denk ik. Ja, hij is dus ook onderdeel van het album Schaduw. Wat in 6 juni 2025 uitkwam. En normaal gesproken praat ik dan door een intro heen. Maar door een volkslied praat je natuurlijk niet. Dus we starten hem gewoon nu in. Geleid en bestoeld. Ze houden niet stop, ze houden niet aan. Zwarte hang en zwarte gezicht. Goed met de longen vol met stuk. Zelfs dagwerk, ene dag geluk. Slijp, geen gezeur, zak met kool aan de deur. Hakje slijp, geen gezeur, zak met kool, zet die maar door. De rotzooi drief door de stroop. Een ijskast en een auto en plantenbek. De geur die struint, de geur die num.
Bronsgroen gekreun van Mergo Stub hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. We krijgen al wat leuke reacties binnen van Rick Otten. Rick is onderdeel van de opgeschoren Troubadours. Die zijn hier ook al eens eerder te gast geweest. Toppers zijn het, Lucas. Shredmeister Shack stuurt hij naar Shaquille. Dus ja, je hoort het goede gitaarwerk. Daar hoor je er wel in terugkomen. Inderdaad. En Wim is uiteraard ook aan het luisteren. Die zegt succes in Maastricht, topper. Nou, dankjewel Wim. Wat aardig weer van hem. Voor nu gaan we even door naar het tech-item met Daan. Voordat we nog een kleine nabeschouwing gaan doen op dat hele toffe nummer wat we net gehoord hebben. En ik hoor je denken, waarom Daan nu? Dat is een vast item hier in de show. Waarin we Daan altijd even erbij betrekken. Maar Daan nu inderdaad, omdat Daan en Mark permanent van tijd gaan wisselen in de show. Of zijn gewisseld. Dat is voor vandaag de eerste keer. Dat vond Daan wat handiger. Dus hebben we dat bij deze nu gedaan. Dus vanaf nu altijd Daan om 7:20 en Mark altijd om 7:20. Dus dan weten jullie dat ook weer. En iets wat de laatste tijd heel erg relevant is in Nederland, wat je heel veel op het nieuws hoort of heel veel voorbij hoort komen, zijn data leaks. Bedrijven die gegevens kwijtraken van mensen. En dat is natuurlijk niet goed. En onze tech-expert Daan kan zich daar behoorlijk aan ergeren. En is zelfs die data leaks wat te slim af en toe. Dat is natuurlijk wel heel erg belangrijk ook. En hij heeft 3 handige trucs hoe je daar minder vatbaar voor kan zijn voor die data leaks. En die gaat hij met ons delen. De technologie staat nooit stil. Dit is Daan die je bijpraat over de technologie. Ja, goedenavond Daan. Altijd even applausje voor Daan als het ook zou mogen hier in de studio. Goedenavond. Is het jou eigenlijk ook overkomen, Daan, zo'n data leak? Een hele goede avond, André, Ed, Helda, Harry, Shaquille en natuurlijk Lucas. Ja, helaas is het me zeker wel eens voorgekomen dat ik in zo'n datalek terecht ben gekomen. En ik kreeg een berichtje, ik heb mijn e-mailadres bij I Have Been Pwned ingesteld. En dat is een website waar je dan direct een berichtje krijgt van je e-mailadres is in een datalek terechtgekomen. Dus dat was prettig om te weten en toen ben ik meteen al mijn wachtwoorden gaan veranderen. Ook al heb ik al een password manager, dus een locatie waar al mijn wachtwoorden veilig staan opgeslagen. Het is toch altijd prettig om 1 keer in de zoveel tijd dat toch even te veranderen. Dus dat heb ik toen allemaal gedaan en nu ben ik weer veilig op het internet. Ja, maar voor een volgende keer om dat te voorkomen. Ja, ik neem aan dat jullie allemaal ook wel eens overkomen is zo'n spam-e-mailtje of zo. Dat is echt heel erg vervelend. En dat is niet fijn. Maar om dat te voorkomen, Daan, je hebt 3 tips. Eerst is iets met een e-mail. Ja, inderdaad. Ik heb 3 tips voor jullie klaarstaan. En als je een e-mailtje, als je bijvoorbeeld inlogt op bol.com.nl, moet je natuurlijk je e-mail geven. En je kan normaal gesproken bijvoorbeeld lucasonair@gmail.nl gebruiken. Maar stel je plaats daar een plusje voor, dus lucasonair plus bol.com, gmail.com. Dan heb je door dat plusje, zie je altijd waar je mailtjes vandaan komen. Dus stel er is een enorme lek geweest en je krijgt dan allemaal spammailtjes uit over de hele wereld. En je ziet opeens bol.com, dan zie je, mijn gegevens zijn bol.com gelekt. Dus daar moet ik in ieder geval even mijn wachtwoord veranderen. En misschien kan ik even gegevens opvragen bij bol.com van wat is er nog meer gelekt. Dat mag je altijd doen. En dan kunnen zij dat weer veilig voor jou opbergen. Dus eigenlijk heb je een soort onbeperkt aantal e-mails, als ik het zo begrijp. Want je kun je dus van alles erachter zetten en dan weet je waar het vandaan komt. Handig. En je raadt ook wat aan met metadata te doen. Metadata is natuurlijk gegevens wat achter iets nog zit. Inderdaad. Metadata worden heel veel, vooral bij foto's, meegestuurd. Bijvoorbeeld je locatie, wie de foto heeft genomen, op welk toestel het is. Nou, soms is het handig als je bijvoorbeeld wil laten zien die foto is echt van mij. Dus ja, ik ben de eigenaar en iedereen mag het wel gebruiken, maar ik heb de rechten erop. Maar stel je wil dat niet, omdat je een foto naar iemand stuurt die je eigenlijk niet helemaal vertrouwt, of denkt ik wil mijn gegevens gewoon voor mezelf houden, dan kan je die data, dus de locatie en je eigen naam en je telefoonmerk bijvoorbeeld allemaal ervan afhalen. Dat kan heel makkelijk op heel veel tools op het internet, heel gratis. Gewoon gratis kan dat. En dan kan je ervoor zorgen dat niemand meer kan zien wat er
achter jouw foto zit. Dus geen gegevens meer van jou meenemen. Ja, ben je een stuk minder traceerbaarder. Oké, Daan, en tot slot heel kort nog, ook iets met betalen. Wat nou als je nou moet betalen? Als je moet betalen, dan kan je natuurlijk altijd gewoon je bankgegevens geven, maar dat is over het algemeen niet heel handig. Dus als je bijvoorbeeld een disposable creditcard gebruikt, dat kan je heel makkelijk op het internet gratis aanmaken. Daardoor krijg je een uniek nummer, wat je normaal ook op je creditcard hebt of op je betaalpas. Maar die is maar voor een dag geldig of voor 1 gebruik geldig. Waardoor als je er geld af wordt gehaald, er maar 1 keer een geldbedrag af wordt gehaald kan worden. En dat het niet meer daarna nog eens dat ze denken, we gaan er nog eens een keertje geld van afhalen. Dus eenmaal mogelijk. Eenmalige creditcard inderdaad. En dan kunnen ze daar niet nog eens een keer dat traceren. Wel een goeie, Daan. Bedankt allemaal voor de uitleg. Gaan wij door naar Toby Keith. En dan spreek ik jou de volgende week weer om 7:20 dan, zoals elke week, hè? Helemaal goed, gezellig. Tot volgende week. Yo, doei. Je luistert naar Lucas Mer op RTV Maastricht. Heerlijke kansjeplaat dit. I never ask you where you're going. I've never asked you where you've been. I've never called and checked your story. You stayed out with all your friends. I've never tried to catch you lying. I didn't want to know the truth. I'd rather go on loving blind, girl, than go on loving without you. I wish I didn't know now what I didn't know then. I wish I could start this whole thing over again. I'm not saying that you would ever be true. I just don't want to know how it ends. You'd still have my heart in the palm of your hand. I'd still look like a fool in front of your friends. Yeah, I wish somehow I didn't know now what I didn't know then. I've always said what I don't know. Couldn't hurt as bad as leaving you. Turns out I knew what I was thinking. It ain't an easy thing to do. Well, I guess I should be going. I sure found out too much to stay. Please don't say you're sorry. I might wait another day. I wish I didn't know now what I didn't know then. I wish I could start this whole thing over again. I'm not saying that you could ever be true. I just don't want to know how it ends. You still have my heart in the palm of your hand. I still look like a fool in front of your friends. Yeah, I wish somehow I didn't know now what I didn't know then. You still have my heart in the palm of your hand. I still look like a fool in front of your friends. Yeah, I wish somehow I didn't know now what I didn't know then. Yeah, I wish somehow I didn't know now what I didn't know then. Toby Keith en Wish I Didn't Know Now. Nou ja, dat is ook wel toepasselijk. Af en toe dat je zegt van, had ik dat maar niet geweten, dan had me dat ook geen kwaad gedaan. En ja, daarmee bedoelt Toby Keith toch flink wat in een plaat. En dat toch best wel in een vrolijke plaat. En dan sluit dat eigenlijk heel erg goed aan op waar we het nu ook aan tafel mee hebben met Merger Stub. Is dat de muziek eerder licht, of eerder licht en donker is. Eerder donker dan licht, moet ik zeggen. Zo beschrijven jullie het zelf ook een beetje, toch Ed? Dat jullie wel vrolijke nummers hebben eigenlijk. Ja. Maar dan wel mensen aan het denken willen zetten. Ja, ik wil daar wel mee spelen. Want alle verhaaltjes zijn gemaakt
door echte mensen. Ik zie een verhaal op straat en dat gaat over echte mensen en over echte verhalen. Dus het is niet zoiets van, ik zuig wat uit mijn duimen over gewoon een... Hè? Ja. Maar het is gewoon, de meeste dingen zijn gewoon echt gebeurd. En dan heb je gewoon de dichterlijke vrijheid om het een beetje... Om daarmee te spelen, ja, om dat te verwoorden. En dan, als we dat dan aansluiten op de plaat Brons, Kreun, Gekreun, wat we net gehoord hebben, Shaquille. Dat is die plaat heeft voor jou dan, want Ed beschreef net van het is een beetje een statement voor wat er de Limburgers is aangedaan. Nou, Watersnoodrampen is daar een goed voorbeeld van. Ja, klopt. Maar daar ben je zelf ook door geraakt. En daardoor dat het juist zo'n belangrijke plaat voor je is. Ja, klopt. Tijdens de overstroming in 2021... is het water bij ons in huis binnengekomen op de kelderverdieping. En op het moment dat daar de ramen braken, waren mijn vader en ik beneden in de kelder. En zijn we nog maar tot nou nooit uit de kelder gekomen. Weet je? We zijn met z'n tweeën kopje onder gegaan. En mijn vrouw en mijn zus stonden allebei op de trap naar beneden. En die hebben gewoon een hand in het water gestoken en die hebben ons eruit gevist. Heftig, ja. Ja, dus de eerste keer dat Ed dat tweede stuk van het nummer zong, kwam die wel even binnen. Ja, wat dacht je toen? Van alles. Ja, het was wel even een momentje om te slikken. Het is de waarheid. Ja, dat wel, ja. Het is de waarheid inderdaad. Maar is het daardoor ook dus dat jullie misschien zo hard hebben gewerkt aan dit album en dat het daardoor een soort wat dichterbij je staat, zeg maar? Ja, zeker. Als we nu dan nog gaan luisteren naar nog een volgende plaat, Nog Niet Gedaan. Dat is de tweede plaat van het album, daar gaan we nu naar luisteren. En dan zometeen nog even over hebben, want daar heb ik ook nog een paar vragen over. Van Mergo Stub, hier bij Lucas on Air. De deuren worden gesloten, de beste kans alleen, de dobbelsteen gestoord. De beslissing is gemaakt, mam, ik moet nu gaan. Want eindelijk is die op eigen been te staan. Wat moet ik nu naartoe? Voordat het te laat is, al die dingen die je maar moet. En de dingen die echt wat kost. Ik wil me niet meer omdraaien en wat blijven staan. En het is nog niet te laat en het is nog niet gedaan, nog niet gedaan. Pap, hou geen reden, een kwart op mij te zien. Je kost het accepteren, ik ben toch wie ik ben. En vier zin toch, wij verrummeren, we willen zin. Toen was toen, en nu is nu. En ik ben ik, en doe best dood. Wat moet ik nu naartoe? Voordat het te laat is, al die dingen die je maar moest. En de dingen die ik wat kost. Ik wil me niet meer omdraaien en wat blijven staan. En het is nog niet te laat en het is nog niet gedaan, nog niet gedaan. Nog niet te laat en het is nog niet gedaan, nog niet gedaan. Nog Niet Gedaan van Mergo Stub, hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. En daarmee horen we inderdaad ook altijd tot het Limburgse taal hoog staat. En daar krijg ik misschien nog een beetje commentaar op hier in de studio van je spreekt geen Limburgs. Ja, ik versta het wel, hè, dus ik kan de teksten wel verder begrijpen. Maar is dat, hoe belangrijk vinden jullie dat? Want ik kreeg net natuurlijk ook een reactie van Rick Otte van de Opgeschoren Troubadours. Hij zelf is dan weer geen Limburger, maar vond het ook heel belangrijk om toch die Limburgse taal voor te dragen. Hetzelfde geldt voor Olaf natuurlijk zelf ook, die plaat daar maakte. Die zeiden echt wel van, we willen door middel van onze muziek die taal wel in stand houden. Heb jij dat ook, Ed? In principe wel.
Want door de woorden kun je je verhaal vertellen en daar kun je naar luisteren. En als je Limburgs verstaat, dan snap je dat. Maar ik heb ook al eens een optreden gehad dat een vrouw uit Alkmaar naar mij toe komt. En die pakte me om mijn nek vast en zei van, jong, dat wordt geweldig. Dus Oké. zeg ik, maar je hebt toch niks verstaan? Dat maakt helemaal niet uit. Ik voelde gewoon jouw energie. Ja. Dus het kan twee kanten. Het makkelijkste is natuurlijk als je het verstaat. Mm-hmm. Want dan kun je het verhaal helemaal volgen. Maar het gaat om de muziek. Het gaat om de muziek, ja. En als mensen het niet verstaan, denk ik van ja, als je soms een Engels liedje hoort, dan versta je het ook niet altijd. Maar het gaat om de muziek. Zolang je het maar aanvoelt, inderdaad. En het kan nu in zijn moedertaal zich helemaal uiten. Dat vind ik belangrijk. Als dat die Engels gaat zingen en dan is je de boodschap misschien. Ja, dat is wel een goede invalshoek op dat gebied inderdaad. Ja, dat Engelse komt van hier tot daar. En het Limburgs komt van daar tot daar. Van de tenen tot aan de neus. Maar ik vind niet dat het een genre is. Dan zeggen mensen vaak, het is een dialectgenre. Ja. Maar daar ben ik het niet mee eens. Waarom niet? Nou, dan zouden we gelijkgesteld worden met Beppie Kracht bijvoorbeeld. Maar die zingt in hetLimburgs. Ja. Maar het is een heel ander genre. Ja, daar ben ik het zelf ook wel mee eens inderdaad. Ja. Het gaat om de muziek. Ja, het gaat om de draaide muziek in dat gebied. Maar je hebt ook artiesten als Peter Beker en die maakt ook muziek die wel degelijk een stevige inhoud heeft. Ik denk dat onze muziek maakt. Hè? Ja. Dus het heeft wel inhoud en met name met live optredens kan Ed dat heel mooi overbrengen. De mensen voelen dat wel. Peter Beker, een van mijn grote voorbeelden. Ja, een van je grote voorbeelden. Limburgs dan. Ook wat betreft als je dan nummers schrijft en zo voor Mergelstub? Ja, het moet gewoon heel kort bij je liggen. Je moet het niet te ver zoeken. Mm-hmm. Dus ik loop naar buiten met mijn dochter de eerste schooldag met de rugzak om. En ik zie haar zo naar de school lopen. En ik ga naar huis en ik denk meteen van, hoe was het ook alweer toen ik de eerste keer naar school ging? Nou, dan komen er van allerlei dingen komen er los. Ik pak een stukje papier, schrijf het meteen op, 5 minuten, 10 minuten en dan ben ik klaar. En daar heb je dan misschien al een volgend nummer meteen al in petto? Want ik heb, in de kast heb ik boeken met verhalen. En dat kan een nummer worden, of niet. Oké. Dus, dat gebeurt vaak. Er komt er iets muzikaals en dan zie je Ed door zijn klappertje van, daar heeft hij het. Ja, eigenlijk is Ed een stukje poëet die wij dragen op verschillende soorten muziek. We laten ons gewoon alle kanten uitgaan als het gaat om het aanvullen van zijn teksten. Ja. Maar het is wel de rode lijn. Soms kom ik met een verhaaltje en dan maken zij muziek erop. En soms dan speelt Shaquille, die speelt een riffje. En dat triggert bij mij een bepaald sfeertje. Ja. Nou, dan ga ik door mijn klappertje heen. En dan kijk je welk verhaal past. Ja. Dit past bij dat sfeertje. Okay. En ik begin dan erop te zingen. En meestal schuift het dan gewoon zo in elkaar. En dan... Ja, dan past het. Dan past het en dan is het gewoon snel gedaan. Ed is dus karttrekker als het op muziek aankomt. Duidelijk en fijn voor die heldere uitleg. Goed, dan gaan we zo meteen zeker ook nog wat luisteren naar wat platen van Mergelstub. Voor nu gaan we even door naar Morgan Wallen en Money on Me bij Lucas Net. Drink if you're looking for a dance, if you're looking for a wreck in your Friday night plans. Looking for your name and a heart on the wall. Looking for a number you ain't ever gonna call again. I got you. I'll type it in. But baby, if you're looking for a short bet, smooth ride, dogs come and meet them at the door every night. Kinda right man at the right time. Change the last name while the church bells chime. A soft place to land, arms you can trust. I ain't a baby man, but baby, if I was, honestly, I wouldn't put my money on me. Gotta know when it's golden, gotta know when to fold 'em. Never count on a heart like mine. 'Cause I'm up in the air, swinging Ferris wheel chair. Might end up stuck in the sky again. So I don't wanna waste your time. If what you're trying to find tonight is a short bet, smooth ride, dogs come and meet 'em at the door every night. Kinda right man at the right time. Change the last name while the church bells chime. A soft place to land, arms you can trust. I ain't a baby man, but baby, if I was, honestly,
But baby, if you're looking for a sure bet, smooth ride, dogs come and meet them at the door every night. Kinda right man at the right time. Change your last name while the church bells chime. A soft place to land, arms you can trust. I ain't a betting man, but baby, if I was, then honestly, I wouldn't put my money on me. Morgan Wallen en Money on Me hier bij Lucas en Air op RTV Maastricht. Dan gaan we nu door naar het Duitse item met onze vriend Mark. Nou ja, goed. Het is natuurlijk verschillende soorten muziek, maar ja, Limburgs en Duits, dat ligt gewoon dicht bij elkaar, letterlijk. En daarmee is het bruggetje naar de Duitse muziek met Mark ook gemaakt. Houden jullie een beetje van Duitse muziek? Ed, ben jij ervan? Ik ben een hele ouderwetse Bob-fan. Bob-fan, oké. En Marianne Rosenberg al van toen ik een jaar of 6, 7 was. Kijk, ik zie Mark al heel vrolijk lachen. Het zeg je wat, Mark? Ja, natuurlijk. Marianne Rosenberg is heel bekend en ook steeds nog een ster in de Duitse popmuziek. En het is echt een zangeres die heel, nog ook van mijn generatie geluisterd wordt. Ja, nou goed, Dave erbij zit aan tafel inderdaad. En het bruggetje is dus snel gemaakt. En in Mergo-Stub, we hebben de muziek net natuurlijk ook al beluisterd, horen we wel veel verschillende instrumenten en geluiden voorbij komen. Dat maakt de muziek ook erg aantrekkelijk. En een Duitse artiest die dat ook doet, is een gloednieuwe plaat van Wilhelmine. En dat is een artiest die we nog niet kennen in de Muziek als Deutschland item. Maar dat is juist eigenlijk de insteek van dit item. Nieuwe Duitse muziek leren kennen. Maar dat is ook niet zo gek, want Wilhelmine is een tijdje gestopt met muziek maken. Maar heeft nu weer een nieuwe plaat uitgebracht. En die heet Nächste Sommer. En uiteraard gaat Mark die aan ons voorstellen. Jetzt geht's los, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Und jetzt ist es Zeit für Musik aus Deutschland. Mit Mark. Ja, en ik denk dat jullie weten wat jullie moeten doen. Een applausje voor Mark. Ja. Goedenavond, Mark. Wilhelmine. Kijken we al uit naar de volgende zomer? Hoe zit dat precies? Ja, erstmal guten Abend, Lucas en bandleden van Merkelstub. Ja, Wilhelmine heeft in elke Fall zeker uitgekeken naar de volgende zomer. Want ze heeft ook in der Pause genomen van de muziek. Dat was geen vakantie, maar een heel persoonlijke moment. Haar moeder overleed in het begin van dit jaar. En dat was voor Wilhelmine een enorme zware klap. Ja, ze besloot even afstand te nemen van de muziek, om te rouwen en haar gedachten om in rijtje te zetten. Maar nu is ze terug met nächsten Sommer in die dat ze opdroeg aan haar moeder. Ondanks het zware thema klinkt de song niet alleen droevig, maar ook warm en hoopvol. Nou, eigenlijk dus ook heel persoonlijke plaat. Toch wel droevige betekenis dan, omdat ze natuurlijk haar moeder dan is verloren. Dus dat is natuurlijk heel erg heftig. Maar qua betekenissen en zo en qua stijl sluit het dus wel goed aan bij Mergo-Stub. Goed uitgekozen, Mark. En dan snap ik de titel ook wel ineens een stuk beter. En wat voor een soort muziek is het dan? Ja, also Wilhelmine maakt popmuziek heel simpel te bestempelen. Ja, sie groeide op in een kraakband in Berlijn-Kreuzberg en later in het Wendland, dat is in Niedersachsen, waar ze al jong haar zangtalent ontdekte. Met haar eerste bandje maakte ze alleen straatmuziek en leerde ze optreden. Na het eindexamen keerde ze terug naar Berlijn, waar ze haar muzikale carrière begon. Eerst naar bijbaantjes, later met een contract bij Warner Music. Ja, in 2019 verscheen haar debuutsingle Meine Liebe en trad ze op in het Admiralpalast voor 2000 mensen. Ja, en vandaag staat ze bekend om haar open, eerlijke popmuziek, intiem als een dagboek, maar altijd met een boodschap van kracht, saamhorigheid en natuurlijk emotie. Ja, je zegt gewoon popmuziek, Mark, maar dat valt best wel mee, toch? Want er zit iets heel anders in wat ze normaal gesproken niet doet. Ja, zeker. Namelijk een saxofoon. Het instrument speelt een hoofdrol in die melodie en vooral straks in het refrein en geeft het nummer een unieke klank. Ja, en dat heeft ze bij het eerdere werk nog nooit gemaakt. Maar met deze compact valt ze natuurlijk enorm op. Ja, grappig joh. Dus een saxofoon. Ik weet niet of is dat een instrument wat jullie gebruiken en tot dusver hebben? Volgens mij nog niet, hè? Nee. Nog niet. Maar misschien in de toekomst dus wel. Grappig, we gaan er naar luisteren, Mark. Bedankt voor de uitleg. Gaan wij dus luisteren naar Wilhelmine. Tot de volgende week, hè?
Tot volgende week van de uitzending nog. Jo, tschüss. Lock mal der Luft mit der neuen Fang. So viel, worauf ich mich da freuen kann. Schau, alles blüht und ich hoffe, du kannst das sehen. Ein Streifen rot am Horizont. Wie deine Bilder genauso bunt. Ich kann dich schauen, auch wenn der Wind sich dreht. Jahreszeiten ändern sich, doch eins bleibt immer gleich für mich. Auch nächsten Sommer. Ich glaube, du fehlst mir für immer. Oh, wir leuchten all die Farben, die von mir gemalt. Ich glaube, du fehlst mir für immer, immer, immer. Und ich weiß von deinem Traum. Ich stell jetzt deine Stücke aus. Schau, wie sie glühen. Ich hoffe, du kannst es sehen. Es ist schwer mit einem Buch im Herz, bis meine Kinder nie kennenlernen. Doch ich werd ihnen so viel erzählen. Auch nächsten Sommer. Ich glaube, du fehlst mir für immer. Oh, wir leuchten all die Farben, die von mir gemalt. Ich glaube, du fehlst mir für immer, immer, immer. Ja, dit is dus die saxofoon waar Marco over dat. Wilhelmine met Nächsten Sommer hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Wanneer we dus Mark altijd rond 20 voor spreken in het item. Heeft een soort Nena-gehalte aan zich, zei je. Het vond wel een goed nummer. Ja, want ja, ik heb Nena in begin jaren 80 heb ik Nena voor de eerste keer gezien. En dat was toen een beetje poppy. Dat is dan niet helemaal mijn ding. Maar gewoon de energie wat ze uitstraalde, dat vond ik wel top. Ja? Ja. Ja, het heeft er wel wat van weg inderdaad. Zo, toen je het zei, denk ik, oh ja, klopt wel. Ik denk dat Mark het daar ook al mee eens is. Dus goede plaat hier in de show. En we gaan nog meer door naar goede muziek. Uiteraard die van Mergelstub. Koude Zwijt heb ik nu klaarstaan. Nou, die kan ik dan nog wel goed uitspreken. We hebben flink wat nummers klaarstaan, dus we hebben er ook al een paar gehoord. Ja, de eerste, dat is echt meteen een statement. Daarna hebben we dan Nog Niet Gedaan gehoord. En dan nu de volgende. De Koude Zwijt is overigens van het vorige album, als ik het goed zeg, toch? Van het eerste album. Als je dan die twee tegenover elkaar legt, we hebben dus nu 2 gehoord van het eerste album, gaan we nu van het tweede album, moet ik zeggen, gaan we nu eentje van het eerste album horen. Zitten er verschillen tussen de 2 albums? Ja en nee. Ik denk vooral het eerste album was ook een insteek. Ja, we kregen vaak de vraag, nou, wat voor muziek spelen jullie? Dat was vrij moeilijk uit te leggen. Zeker omdat je zegt, ja, Limburgstalig, dan krijg je meteen inderdaad dat hoenpapa gehalte weer. Ja, dan ga ik weer. Niet dat dat slecht is, maar goed, dat zijn wij gewoon niet. Dus we hebben wel, denk ik, redelijk bewust het eerste album gekeken dat we wat verschillende soorten nummers hebben. Dus een beetje wat meer rock, een beetje wat meer psychedelisch. En ja, een Koude Zwijt is dan ska-rijk, hoe je het wil noemen. Het gaat een beetje die kant op. Ja, waar gaat de plaat over? Want dan moet ik toch weer de liedjesman aankijken. Ja, een vriend van mij die is, hij is inmiddels overleden. 30 jaar aan de heroïne verslaafd. En op een gegeven moment heeft hij afgekikt. En dan zie je gewoon eigenlijk tot de zucht, het zuchtige naar iets, tot dat er altijd in blijft zitten. Dat gaat nooit weg. En dus daar gaat dat liedje over. Want ja, als je een shotje zet of als je het rookt, dan krijg je de koude zweet. En dat is niet de goede zweet. Ja, dat verlangen daarna dus. En dat is gewoon het verlangen naar iets waardoor je een ander persoon wordt. Ja. En we hebben samen muziek gemaakt. Dat was allemaal prima en aardig. En hij is een jaar of 3 geleden is hij overleden. Heel eenzaam en stilletjes. En daarbij een soort opgedragen aan hem. Dus, ja, maar dat nummer dat was al oud.
toen we pas bevriend raakten en hij vertelde me dat verhaal, toen heb ik gewoon dat nummer gemaakt. En hij had in het begin had hij nog niet eens in de gaten dat het over hem ging. Het nummer is daarnaast wel, als ik het gewoon zo een beetje kan inschatten, het is wel een van de beter scorende nummers van jullie, om het zo even te zeggen. Ja, merken jullie dat ook? Het is vrolijk. Het klinkt vrolijk. Maar dat is het dus niet. Ja. Nee, het gaat gewoon over de cold turkey, de koude zwijt en de drang naar zucht, of de zucht naar drang, hoe je het noemt. Alleen, wij hadden dat met een Griekse insteek eigenlijk zijn we daar terecht gekomen. En we laten ons helemaal vrij in hoe wij het gehele nummer maken. En het is zo gegroeid. Dus het klinkt heel vrolijk, maar het is niet zo'n vrolijk onderwerp. Nou goed, nu je de betekenis erachter weet, kun je hem beter, zeker beter inschatten, moet ik zeggen. Koude zwijt van Mergo Stubb, hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Ik loop het rond, verstubben in mijn kop. En ik weet niet wat ik zoeken moet. En ik wil met geen moorden, ik heb het koud, ik heb het heilig, ik voel het struim. Ik heb het koud, ik heb het heilig, ik voel dat benen struim. De kou zwijt, ik wil vliegen, wie een vogel in de lucht. Ik wil vliegen, wie een vogel in de lucht. Ik wil nog. Ik doe mijn ogen toe en vult naar binnen struim. Met een witte waas over mijn gezicht. Zin ik dicht en dicht. Zus, meek, ik heb het koud, ik heb het heid, ik voel het struim. Ik heb het koud, ik heb het heid, ik voel het naar binnen struim. Kou zwijt, ik wil vliegen, wie een vogel in de lucht. Ik wil vliegen, wie een vogel in de lucht. What's going on? This is Brooks, radio friend of Lucas's here in the U.S. And I just want to say you're listening to my man, Lucas on Air. When I was 14, I was falling fast for a blue-eyed girl in my homeroom class. Trying to find the courage to ask her out was like trying to get off from a water spout. What you would have said, I can't say. I never did ask, then she moved away. But I learned something from my blue-eyed girl. Sink or swim, you gotta give it a whirl. Life's a dance, you learn as you go. Sometimes you lead, sometimes you follow. Don't worry about what you don't know. Life's a dance, you learn as you go. Talk, and you might have to crawl even after you walk. Had your things blow up in my face. Sing the long shot, win the race. Been knocked down by the slamming door. Picked myself up and came back for more. Life's a dance, you learn as you go. Sometimes you lead, sometimes you follow. Don't worry
Dance van John Michael Montgomery. Hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. We gaan langzaam richting het nieuws. Richting de halftime alweer van de show. Iets wat we ook al hier zien op het beeldscherm in de studio is de 2 albumcovers eigenlijk van de 2 albums. En ik denk dat die ook wel, toch wel tot de verbeelding spreken met wat jullie beschrijven, niet? Ja. Is daar bewust over nagedacht? Daar staat zo'n mannetje die wat gewoon alle heilige huisjes op de schop neemt of op de bezem. Van het eerste album? Van het eerste album. En van het tweede album hebben we Schaduw. Daar zie je ook wel behoorlijk wat schaduw. Ik zit daar dus in een houten tipi. Ja. Na een heftige nacht met veel alcohol. En ik zit daar met dat lichtje dat schijnt en zo. En André die zegt tegen mij, echt blijf zitten. Nou, je moet het eigenlijk omschrijven als, we hebben af en toe een inspiratieweekend. Daar zijn we nu ook voor afgekomen naar jouw interview. Oké. Dus we zitten midden in het inspiratieweekend. We hebben 3 uur gereden nou, maar wij doen af en toe een inspiratieweekendje. En dan proberen we gewoon over dingetjes te filosoferen of te praten of het inspiratie op te doen. En dat was in een houten tipi, inderdaad. Dus het was echt gewoon een oprecht moment. Ja. En dat is daar uiteindelijk de albumcover van. Ja. Toen ik de foto zag, had ik zoiets van... Oh, sta ik alweer op de cover. Ja goed, dat is natuurlijk voor de stijl van de band. Hè? Ja. Maar leuk joh, wel leuk om het verhaal erachter te weten. En ik denk dat je met dat je het verhaal en een beetje de achtergrond erbij weet ook wat beter de muziek kunt begrijpen. Toch? Dus zeker goed om dat toe te lichten. Het is ook eigenlijk zo dat zeg maar, de covers die moeten ook oprecht en eerlijk zijn. Het moet ook gewoon eigenlijk uit het leven min of meer gegrepen worden. Hè? Dus, net zoals dat je de verhalen dus ook ziet en die verwerkt in de muziek. Heel erg mooi, inderdaad. En we hebben nog genoeg verhalen. Ja? Ja, zo is Harry ook de ontwerper van alle covers. Dus ik vind ook dat hij alle credits krijgt voor hoe het eruit ziet. Hè? Dat heeft hij zeker verdiend. Hij krijgt een slechte foto en hij maakt er een mooie cover van. Ja, nou en dat geeft het talent alleen maar weer van de band. En daar gaan we het zeker nog in het tweede uur van de show over blijven hebben. Heb je nou vragen? Want ik ben wel degene die de hele tijd vragen stelt. Maar vorige week kwamen er heel veel vragen binnen. En laten we hopen dat deze week ook zo is. Stuur ze vooral door. Voor nu gaan we even door naar het nieuws. Tot zo. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Tanja Reinders met het radionieuws. De politie heeft de campus van de Universiteit Utrecht grotendeels vrijgegeven na een verdachte melding. Alleen het Victor J. Koningsberger-gebouw wordt nog onderzocht. Eerder werden gebouwen ontruimd vanwege een mogelijk gewapende bezoeker. Hulpdiensten waren opgeroepen en werkten samen via Grip 1. Niemand raakte gewond en het openbaar vervoer is inmiddels hersteld. De politie laat weten dat het onderzoek naar de situatie nog wel doorgaat. De Wereldgezondheidsorganisatie beschouwt de infectieziekte Mpox niet langer als een internationale gezondheidscrisis. Volgens de WHO neemt het aantal besmettingen en sterfgevallen af en zijn getroffen landen als Congo en Oeganda beter voorbereid om de ziekte aan te pakken. Toch blijft de organisatie waarschuwen. Het virus kan dodelijk zijn en de wereldwijde monitoring is nog altijd gebrekkig. Sinds 2022 zijn er ruim 100.000 gevallen gemeld in 122 landen. In Duivendrecht komt een bloemenhart van permanente bloemen als monument voor de 17-jarige Lisa, meldt de omroep NH. Lisa werd op gruwelijke wijze om het leven gebracht toen ze na een avond uit naar huis fietste. Sinds haar dood werden er langs het fietspad massaal bloemen, kaarten en knuffels neergelegd. Die zijn inmiddels weggehaald. De knuffels gaan naar een goed doel. Burgemeester De Rooij van Zuiderwijn zegt dat het bloemenhart de brede steun en medeleven moet symboliseren. Amsterdam wil ernstig zieke en gewonde kinderen uit Gaza naar Nederland halen voor behandeling in het Amsterdam UMC. Burgemeester Halsema noemt het in een brief aan de gemeenteraad een humanitaire verplichting en doet een dringend beroep op het kabinet om mee te werken. Het ziekenhuis vindt opvang noodzakelijk omdat er in Gaza nauwelijks medische zorg mogelijk is. Ook andere Europese steden zoals Hannover en Düsseldorf hebben hun regeringen al gevraagd om gewonde kinderen op te nemen. Het weer. Het blijft een rustige avond met brede opklaringen en weinig wind. Landinwaarts koelt het snel af naar 10 tot 12 graden. Aan zee blijft het iets zachter. Het blijft droog, maar plaatselijk kan wel wat mist ontstaan. En tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. It's Jesse and Anna from B105 in Cincinnati, Ohio. And you are tuned in to Lucas on Air. Didn't win the lotto, but the dogs won.
Didn't bag a biggin', but I saw one. Just the things to do, it ain't a long one, so I can't complain. Yeah, I got 87 in the tank, y'all. It's a hand-me-downer, but it cranks, y'all. Sure, it right, it's a little pain, oh, but I kinda like it that way. Now I ain't got it all, but I sure got it made. Got a little piece of heaven with some hickory shade. Got some boots that I like and a girl that I love. Some 7 and some blessings filling up my cup. Ooh, I wouldn't be nobody different if I had the choice. Ooh, now I can't lie, it ain't a bad life for a good old boy. A good old boy. Got a Friday night that I can walk to. Got a good preacher I can talk to. Got the same problems that we all do. Don't think God is all that it's all to. Cause I ain't got it all, but I sure got it made. Got a little piece of heaven with some hickory shade. Got some boots that I like and a girl that I love. Some 7 and some blessings filling up my cup. Ooh, I wouldn't be nobody different if I had the choice. Ooh, now I can't lie, it ain't a bad life for a good old boy. Got a screen-in porch where the dogs lay. Little feet running down the hallway. An angel by my side I get to call, babe. Yes, I do. Now I ain't got it all, but I sure got it made. Got a little piece of heaven with some hickory shade. Got some boots that I like and a girl that I love. Some 7 and some blessings filling up my cup. Ooh, I wouldn't be nobody different if I had the choice. Ooh, now I can't lie, it ain't a bad life for a good old boy. Ain't a Bad Life van Thomas Rhett en Jordan Davis. Die hoorden nog even achteraan. Hier in de tweede uur van Lucas en op RTV Maastricht. We hebben de band Mergelstub te gast. En het is behoorlijk gezellig in de studio. Leuke show tot nu toe. Ik vond dat jullie een beetje leuk vinden tot nu toe. Of, ja, zeker. Oké, nou dat is een volmondige ja van de hele band. Dus dat komt goed uit. We gaan er nog een uurtje tegenaan. We hebben nog genoeg nummers van het album Schaduw te goed hebben. En ook nog van het eerste album, Mergelstub, wat natuurlijk ook de naam van de band is. Maar wat ik ook nog even naar wil vragen is, jullie zitten eigenlijk, iets wat jullie net gezegd hebben, jullie zitten midden in zo'n inspiratieweekend. Dat is wel grappig eigenlijk, want dat wist ik helemaal niet. Ja, dat klopt. Maar dat is dus iets wat jullie jaarlijks doen met de band? Ja, nou, niet met de band. Ed en ik hebben dat eigenlijk als traditie al heel lang. En dan proberen we goed diep te gaan in onze gedachtegang. En een beetje alcohol helpt wel een beetje. Maar ja, ik moest vandaag dus een beetje nuchter blijven om hier te komen. Ja. Maar waar gaan jullie dan heen? Waar zitten jullie deze keer? We zitten nu in Somneus. Dat is in de buurt van, wie heet het stadje? Hontor. Okay. Dierbuy. Durbuy. Dus in België? Durbuy. Okay. Die hebben een ontzettend lekkere triple. Ja. Kijk, en dat helpt natuurlijk voor die inspiratie. Inderdaad. Denken jullie dan ook na over op dat inspiratieweekend over op het podium staan, over het spelen? Want we hebben jullie net ook door middel van een musicvideo op het podium zien staan. Ja, dan laat je je wel gaan, hè, Ed? Ja, het mooiste compliment was toen we in Brommelpop speelden. Toen ben ik naar de ruimte geweest waar we wat konden eten. En er kwam een vrouw van 76 naar me toe. En ze zei, jong, toen ik jou op het podium zag staan, zag ik gewoon een manneke van 6 jaar die wat de eerste keer naar de speeltuin ging. En dan voordat de muziek begint, leg ik daar eigenlijk zo'n tapijt van enthousiasme. Mijn enthousiasme leg ik daar gewoon neer. En dat is gewoon aanstekelijk voor iedereen. En ik denk daar niet over na, dat komt er gewoon uit. Ja, nee, maar dus we zagen het door middel van die muziek, of dus de beelden, eigenlijk dat je je dan laat gaan. Maar dus zelfs al voordat je gaat zingen ben je al heel enthousiast bezig. Hoe doe je dat dan?
Ja, gewoon, ik leef daar naartoe. Het is gewoon... Het is niet dat ik nou zo podiumgeil ben of zoiets. Maar ik wil gewoon graag muziek maken met deze 4 mensen. Ja. En dan ben ik gewoon helemaal happy. Ja. En als ik happy ben, dan ben ik uitgelaten. En dan kunnen mensen dat zien. En ze kunnen dat ook horen. Mm-hmm. Ja, ik denk dat ook wel een leuke toevoeging is. Dat toen wij voor de allereerste keer gingen optreden, werd door André ook gezegd... Harry, maak je nergens druk over. We gaan in ieder geval plezier maken met ons allen. Ja. Wij hebben plezier en het publiek, dat is dan de tweede plaats. Ja. Nou, eerst hebben wij plezier. En ja, dat is ook wat je merkt op het podium eigenlijk, zeg maar. Dat is een hele goede invalshoek inderdaad. En laten we dat ook vasthouden voor het tweede uur van Lucas en Harry op RTV Maastricht. Waar we mee zijn begonnen. En zometeen nog veel meer muziek van Mergo Stud. You're listening to international sensation Lucas on Air. Got some country music going as well. Enjoy the show. Thank you from 107.5 The Fan. You packed that mossy oak, 1 case of 308 and caught you a blue-eyed doe. But ain't why I tell you were chasing. Said you'd be home by Sunday, but I went to church alone. It's 2 p.m. on Monday, and here you come, pulling in the neighborhood, but you ain't out the woods yet. Smiling like you had some luck, but that's an empty truck bed. You went out hunting, but forgot your gun. Oh dear, tell me something, do you think I'm dumb? Camel can't cover up the smell of her sweet Dior. So there's your suitcase, baby, on the front porch, 'cause you're a day late and a buck short. Hey! Go ahead, boy, shoot your shot. Talk your way out of this one. Point blank, yeah, you got caught. And there's nowhere left to run. Red-handed with that shade, the pink lipstick on your collar. You packed bouquets to climb beer stands in the holler. You went out hunting, but forgot your gun. Oh dear, tell me something, do you think I'm dumb? Camel can't cover up the smell of her sweet Dior. So this suitcase, baby, on the front porch, 'cause you're a day late and a buck short. Hey! Day late and a buck short. A day late and a buck short. You're a day late and a buck short. If you ain't ready to meet the Lord, you better hightail it out the door, 'cause this rifle here ain't yours no more. You went out hunting, but forgot your gun. Oh dear, tell me something, do you think I'm done? Camel can't cover up the smell of her sweet Dior. This suitcase, baby, on the front porch, 'cause you're a day late and a buck short. This suitcase, baby, on the front porch, you're a day late and a buck short. Hey! Day late and a buck short. A day late and a buck short. Gets outside the numbers, down the far sideline, 10, 5, touchdown, INDY. And this is Matt Taylor, the voice of the Colts, and you're listening to my man Lucas on Air. My truck's wore out just like me. My boss man is an SOB. My ship ain't came in and don't look like it's gonna. When you broke this bad man, all signs point to that ladies' night at that highbrow joint. It sure be nice to meet me a sugar mama. I'm gonna get rich before last call. To hell with that plan, that Powerball. Find me a CEO that's rolling in the dough and keep her smiling. I'll be a martini drinker, get wrapped around her finger. Whatever she wants, just as long as she's buying. I'm gonna get rich or gonna get drunk trying. Yeah, I wanna give somebody my last name who wants to spoil an old boy, talk and make it rain. Boots and boats and a brand new truck. I'm on my way, man, with any luck. I'm gonna get rich before last call. To hell with that plan, that Powerball. Find me a CEO that's rolling in the dough and keep her smiling. I'll be a martini drinker, get wrapped around her finger. Whatever she wants, just as long as she's buying.
before last call. To hell with that playing that Powerball. Buy me a CEO that's rolling in the dough and keep her smiling. I'll be a martini drinker, get her wrapped round her finger. Whatever she wants, just as long as she's buying. I'm gonna get rich, I'm gonna get drunk trying. Gonna get rich, or get drunk trying. Justin Moore hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. We gaan door naar de plaat van de maand, want het is langzamerhand 15:15. Maar voordat we dat doen, een heel leuk appje krijg ik binnen van Huub en Jolanda. Vanuit Kreta is het geweldig om de rauwe Limburgse klanken te horen van Mergo Stub. We kunnen niet wachten op het volgende optreden, wat altijd een feestje is. Groetjes uit Kreta dus van Huub en Jolanda. Oh, wat leuk. Leuk, lief. Van welke kant is het af? Want er staat achter ouders van, puntje. Maar ik heb zo'n vermoeden, Shaquille. Ja, dat zouden best mijn ouders kunnen zijn, denk ik. Ja. Heb ik vermoeden, ja. Nou, wensen een hele fijne vakantie, ja, toch? Fijne vakantie, papa en mam. En tot de 19e. Zeker. En ze blijven nog lekker doorluisteren de komende 3 kwartier. We hebben dan ook nog een plaat van de maand. Maar Shaquille, als je me ook nog even zou willen toelichten, hoe ben jij precies bij Lucas en Air terechtgekomen? Ik zag dat Jano en de overige bandleden hier te gast waren geweest. Nick Pauptit, die vertelde me dat de dag daarna. Die kwam bij ons op bezoek en die zei, ja, dan moet je eens een keer langs gaan. Kijk, dat is wel heel erg leuk inderdaad. En dat was ook een superleuke uitzending, een superleuke band, superleuke gasten zijn dat. En niet geheel toevallig is de plaat van de maand, of is Jano en de overige bandleden de plaat van de maand. Dus dat past dan ook nog eens heel erg natuurlijk. Deze maand bij Lucas on Air is de plaat van de maand. Ja, dan is dat uiteraard Ruimteschip van Jano en de overige bandleden. Een nieuwe plaat van hun. En we moeten nog wat anders doen natuurlijk. Want voordat we hem nog gaan draaien... jullie hebben natuurlijk ook behoorlijk wat nummers. Welk nummer van Mergo Stub mag ik dan als toekomstig plaat van de maand opschrijven? Dat betekent dat je 4 weken lang in de playlist staat. Dus dat moet een goed nummer zijn. Bronsgreunige Kreun als Limburgse trots, Ed? Of... Ja, ik denk het wel. Dat moet wel. Ja. Oh, hij is het redelijk snel over eens dan. Dus dat staat dat bij deze genoteerd. En dan gaan we die zeker nog noteren als plaat van de maand. Nadat Jano en de overige bandleden er nu dus voor de tweede keer plaat van de maand is. Lucas on Air. Lucas Le Jeune. Hey, Jano hier van Jan O en de overige bandleden. En deze maand is Ruimteschip de plaat van de maand bij Lucas on Air. Geniet ervan. Middelpunt kracht, wie heeft de theorie nou weer bedacht? Andere visies, zorgden voor ruzie. Centrifugale kracht, toch een illusie. Alle professors wilden het weten. De parameters nog niet eerder gemeten. Het leek in een looping te gaan. Zou de middelpuntvliegende kracht dan toch bestaan? Met de snelheid van het licht ga ik outer space. Naar mijn ruimteschip, naar een nieuwe planeet. Is het nou artiest? Het is hier fantastisch. Ik zoek ruimte op mijn ruimteschip. Tussen de sterren, ik kom van verder. Ik kom never nooit meer terug. De zon is een ster, dichtste bij aarde van middelformaat met immens grote waarde. De aarde die draait niet om de zon, totdat Galilei in space kijken kon. Hij noemde ze kijken de telescoop, gooide het dogma compleet overhoop. Maar wat hij toen zag, bleek toen een strijd met de plaats van de aarde, ja toen in die tijd. Met de snelheid van het licht ga ik outer space. Naar mijn ruimteschip, naar een nieuwe planeet. Is het nou artiest? Het is hier fantastisch. Ik zoek ruimte op mijn ruimteschip. Tussen de sterren, ik kom van verder. Ik kom never nooit meer terug.
Ja, de studio stijgt ook wel bijna zo op als we luisteren naar de plaat van de maand van Janno en de overige bandleden Ruimteschip. En ik begrijp dat je, Shaquille, jij bent dus redelijk breed georiënteerd als het aankomt op muziek. Want dit soort muziek spreekt je ook wel aan. Ja, zeker. Ik vind het een leuke vibe hebben. Een beetje Prins S en de Geit, jeugd van tegenwoordig. Vind ik wel een leuke mix. Die kant gaat het inderdaad wel op. Je werkt ook nog samen met Nick, een van de bandleden. Nee, een van de overige bandleden. Nee, de vriendin van Nick is een hele goede vriendin van mijn vrouw. Dus zo ken ik Nick. En zo hebben we ook de rest van de band leren kennen. Oké, maar je zegt net ook dat jullie samen een nummer aan het maken. Nee, ja. Of gooi ik nu wat op tafel nog eigenlijk nog niet meer? Met Indie 7. Indie 7 heb ik een nummertje gemaakt. En we zijn bezig, Nick en ik, met nog een ander nummer. Oké. Leuk, nou ja, goed. Het is altijd we geven ook altijd wel wat primeurtjes bij in het programma. Dus ik weet zeker dat ik wel bij Nick er goede toestemming voor krijg. Ik zal hem doorsturen als hij klaar is. En Indie 7 ken je dus ook, want die is dus ook al eens eerder te gast geweest in het programma. En dat is eigenlijk ook altijd wel wat we doen in dit kwartiertje van de show. Aandacht besteden aan artiesten die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas Nair. En dat doen we ook in dit item, namelijk de Battle. Waar we 2 platen tegenover elkaar zetten van 2 artiesten die in het verleden te gast zijn geweest. En daar waar de luisteraars en natuurlijk ook de gasten een mening over mogen vormen. En deze week hebben we weer een aparte invalshoek. Tijd voor de Battle. 2 liedjes, maar een lastige keuze. Ja, daar hebben we tegenover elkaar staan Jeroen Heiligen en Bente Krolle. 2 Limburgstalige nummers. En aangezien we natuurlijk Mergo Stub te gast hebben als Limburgse band, denk ik, maken we er een Limburgse battle van deze keer. Zegt de artiesten jullie iets? Ed, zegt het jou wat? Nee. Nee? Helemaal niks? Hey, sorry. Nee. Ja, hoef je eigenlijk niet voor te onschuldigen, maar het is eigenlijk alleen maar goed. Want zo leren jullie natuurlijk ook nieuwe Limburgse muziek kennen. Van artiesten die dus in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas Nair. Jeroen Heilige heeft een nieuw nummer uitgebracht. Stop de Tiet heet hij. En Red Onze Stad van Bente Krolle staat daar tegenover. 2 singer-songwriters, maar dan in het Limburgs. Ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. Dus we beginnen met Jeroen Heilige, het nieuwe nummer van hem. Na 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 na. Na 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 na. Hoe werd zo'n pas trekken man? Na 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 na. Na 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 na. Hoe werd zo'n pas trekken aan? Een beslissing, een besluit. Soms scheidt het goed, soms pakt dat niet goed uit. En als de moest kiezen, geen fratsen of teun, maar kies dus wies. Anders kleurt de hemel onheilspellend groen. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd en draai hem terug. Nu je kans, ik boerenbrug. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd, vergeet de baan. Zing dit lied voor wij zo'n pas trekken aan. Met gepaste trots, of je scharoets neer. Dan deed het pijn, deed het verdriet. Kies ik voor dich, en alle verloren kus. Aujourd'hui, je ferme les yeux. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd en draai hem terug. Nu je kans, ik boerenbrug. Spit mij, vergeef mij, stop de tijd, vergeet de baan. Ik zing dit niet voor wij zo'n pas trekken aan. Blijf niet denken, het is klaar met kruis. Deel die gevoel en gedachten. Stang op, maak die eigen keus. Probeer die gedachten te verzachten. Je luistert naar Lucas On Air.
het doet nog regenen, het is een druge dag. Puin ligt op de daken en de mensen kijken vaag. Het was toen ze hun mond op het deed en haar kale gezicht net verscheen dat ze in de mist verdween. Betekent geesten, alle kerken en meren. In stilte en doe het meteen zien zonder verteren. Hij leed door met zijn frons op het hart. De zon giert onder en zijn schaduw verstart in gangreen. Voor hij in zijn leed verdween. Red Onze Stad van Bente Krolle als onderdeel van de Limburgse Battle. 2 singer-songwriters dus die de battle vormen deze week. En de band Mergelstub heeft aandachtig zitten luisteren. Dus ik ben benieuwd wat jullie ervan van vinden. Ed, je zegt zelf dat je eentje een beetje op jezelf vond lijken. Ja, zoals ik het nummer zou willen of kunnen zingen. Ik denk van, die stem kwam in ieder geval bij mij binnen. Oké, dat was bij de eerste? Bij de eerste. Oké, van Jeroen Heilige dus. Dus ja, daar zou jouw voorkeur naar uitgaan als het zo moet gaan. Oké, mooi. Nou, we maken het gewoon het rondje af. Hilda, wat is jouw voorkeur? Ja, ik ben niet zo van een singer-songwriter. Maar als ik dan moet kiezen, kies ik ook de eerste. Dat was toch iets ritmischer. En, ja? Ja. Oké, dat is 2-0. Maar volgens mij gaat het ook nog een beetje de andere kant op namelijk. Begreep ik net. Nou, bij mij zal het ook de eerste zijn, Jeroen, die mijn voorkeur krijgt. Ondanks dat de andere begon wat creatiever. Ja. Maar ja, daarna verloor ik hem ook een beetje. En dat had ik bij Jeroen wat minder. Ja. Maar die creativiteit, dat sprak jou wel aan? Ja, nou, dat kan ik ook beamen, zoals Harry dat zegt. In het begin toen ik dat intro hoorde, ik denk, dat is muzikaal wat interessanter wat ik nu hoor, wat gebeurt. Alleen, qua zang wordt het een beetje... in een rechte lijn en er zat veel meer dynamiek in de zang van Jeroen Heilige, vind ik wel. Maar Jeroen Heilige gebruikte wel de poppy, meezing begin en had eenzelfde soort gitaarslag wat van het begin tot het einde van het nummer doorliep. En dat vind ik zelf wat minder creatief. Shaquille, dan mag jij het afmaken. Ja, ik werd gewoon iets blijer van die van Jeroen. Oké. Ja. Dus hier ligt de voorkeur een beetje bij Jeroen. Maar de luisteraars gaan vaak ook een andere kant op. Dus je kunt het doorgeven wie de volgende week in de playlist mag staan. Net zoals dat Job Doris dat nu staat met Lovely in Blue. Want die heeft de vorige battle gewonnen. Lovely in blue, the sky's over you in the daytime. Sweet little thing, you've got my heart on a string, but never mind. And time forgot, I'm just an afterthought, somewhere in the corner of your mind. Oh, lovely in blue, I think of you all the time. And there's a sun that shines on you. Sky is so blue I've never seen. The man I was, he's painting pictures of what I will never be.
everywhere I go and everything I know, all just remind me of you. Lovely and blue, I think of you all the time. No, and there's the sun that shines on you. Sky is so blue I've never seen. The memories are just fading pictures of what I will never be. No, no. Now everywhere I go and everything I know, all just remind me of you. Lovely and blue, I think of you all the time. Oh, lovely and blue, I think of you all the time. Job Dorris met Lovely and Blue hier in Lucas on Air op RTV Maastricht als winnaar van de battle van de vorige week. Ik laat het eigenlijk aan de gasten over welk nummer we als volgende gaan draaien. Omdat ze er behoorlijk wat hebben. En vraag dan altijd nog welke kunnen we nu als volgende gaan draaien. Of dat is in dit geval dan het zo geweest. Nu is er de voorkeur uitgegaan naar de Fabriek, als ik het goed zeg. Waarom? Ja, die wil ik wel iets over vertellen. Natuurlijk. Ik ben in 2008 heb ik de ENSI bezocht. Dat was een open dag van de cementfabriek. En toen ik daar rondliep zag ik wat karretjes zo ronddraaien. Dat was een leuk gezicht, maar het maakte vooral een heel leuk geluid. En dat geluid heb ik dan, en de film ook, heb ik opgenomen. Ik had altijd gedacht, ik moet daar nog iets mee doen met dat geluid. En toen had Ed het er ook over. Ed heeft in de papierfabriek gewerkt en die wou ook iets met de fabriek doen. Goed, ja, jij liet de hele tijd dat sampletje horen. Ja, die sample had ik inderdaad op mijn machine. Dat is een instrument gedownload. En ik heb die sample in stukjes gehakt. Want het was natuurlijk geen 4/4 of 8/4 maat. Mm-hmm. En ik heb daar gewoon een eigen ritme van gemaakt. En Ed had met zijn verhalen over de papierfabriek. Ik werd helemaal teruggecatapulteerd in mijn tijd toen ik daar werkte. Oké. En ik had zoiets van, toen ik dat sampletje hoorde, ik zoiets van, dit is geweldig. Dit is echt gewoon briljant. Zeg maar, dan moeten we iets hebben wat ook gewoon de fabriek uitstaat. En volgens mij, dat is de eerste keer dat ik in de repetitieruimte de tekst heb geschreven. In ieder geval over het grootste gedeelte. Ja, dus zodoende is dan het nummer tot stand gekomen. Wat iets me wel opvalt, is dat... net zei ik zo straks eigenlijk ook al, maar ik nog niet even doorgegaan. Is dat jullie sowieso veel samples, veel verschillende geluidseffecten in jullie muziek gebruiken. Toch? Ja, daar ben ik schuldig aan. Ja? Dat is dus echt iets wat jij daar kom ik meestal verantwoordelijk mee, voor bent. Ja. Waarom doe je dat dan? Ja, dan zit ik thuis op mijn instrumentjes naar geluidjes te luisteren en een beetje bij elkaar te fusselen. En dan kom ik er soms mee op de repetitieruimte. En zo is ook een ander nummer ontstaan en laat ik het horen. En dan zegt de ander van, hé, wat ben je aan het doen? En dan gaat hij ermee drummen. Want ja, het is natuurlijk wel zo dat als ik met iets kom, dan moeten anderen het wel gaan invullen. Ja. En dat is ook wel heel leuk dat we elkaar ook heel veel inspiratie geven wat dat betreft. En door elkaar geïnspireerd worden ook. Maar het maakt misschien ook wel het nummer wat aantrekkelijker om te luisteren. We houden misschien een beetje de aandacht van de luisteraar mee vast. Absoluut. Is dat ook een gedachtegang erachter of is dat een bijkomstigheid? Nee, nou, het zijn ook de toevoegingen van soundscapes in plaats van een tweede gitarist in de band te laten spelen. Dus ik vind het wel een enorme toevoeging en het maakt het geluid, het geluidsveld een stuk interessanter en breder. Oké. Ja, en ik denk dat dat zeker in de fabriek ook daarbij terugkomt. Dus vandaag gaan we er ook naar luisteren. Hier bij Lucas on Air op RTV Maastricht. De fabriek van Mergo Stub dus. En heb je vragen? Laat ze vooral achter via 06 1304 8885 via WhatsApp. De klok die loopt, slapen, werk
haat en warmte, bloed en zwijt. De wets wie dat geit. De klok die lup, een pot, een plooi, een scheur, een breuk. Overal papier, gijs, reuk. Papier hier. De klok die lup, fietsen door de regen. Naad de klei, slank, verdank, gezond of krank. De klok die lup, de meulen draait, het regen boet en de wind er waait. Kilo's, immer meer kilo's. Lachen, spelen, het geit per ongeluk. De meulen draait, een haan de krijt. Bloot, blooien, doe wat, blooien. Een hand met 3 vingers en een lok in de kop en de baas. Er zit er bovenop. Bloot, blooien, immer meer blooien. Een schoon in de pulp met bloed aan de rand. En iedereen zegt maar, er is toch niks aan de hand. De klok die lukt, de meulen draait, het regen boet en de wind er waait. Mergo Stub met de fabriek hier bij Lucas on Air op RTV Maastricht. We gaan door naar het game nieuws met Tijmen, uiteraard ook een vast item in de show altijd. En Tijmen hangt weer aan de lijn. Het is weer september overigens ook. Hè. Dat is ook weer de periode van het jaar waarin heel veel nieuwe games uitkomen. En dat is natuurlijk ook een hele mooie tijd voor onze game-expert Tijmen. Uiteraard bespreken we deze week ook weer een nieuwe game die is uitgekomen. Vandaag is dat Hell of Is Us, moet ik zeggen, van de ontwikkelaar Rogue Factor. Nou, ik denk dat Factor, dat wel een leuke aansluiting op de plaat van net. Gloednieuwe game die zomaar wel eens heel populair zou kunnen worden vanwege de stijl waarin de game zit. Maar Hell is Us, ja, dat klinkt als een spannende titel, dus laten we Tijmen maar gauw uit gaan leggen waar dat dan precies over gaat. En ja, de stijl, het is dus een beetje dezelfde stijl als hele bekende andere games en vandaar dat die dus misschien wel eens zo populair kan worden. Ik zou zeggen, Tijmen, kom er maar in. Dit is Tijmen met al het spannende en uitdagende nieuws uit de gamewereld. Ja, goedenavond Tijmen. Leuk dat je er weer bij bent. Klinkt als een spannende game dus dat Hell is Us. Heb ik gelijk of niet? Ja, goedenavond Lucas en bandleden van Mergels Stof. Sorry als mijn uitspraak niet helemaal goed is, want ja, geen Nürnbergs accent. Ja, maakt niet uit. Ik zal Hellverse even toelichten. Het is zeker een hele spannende game. Je speelt in de game als Remy. Het is een gast die na jaren weer terugkeert naar het land waar hij is geboren. Alleen dat land ligt compleet in puin door een burgeroorlog. Overal zijn dus kapotte dorpen, vijandige soldaten, mysterieuze spookachtige wezens. Die daar maar een beetje rondzwerven. Dus niemand weet wat het zijn. En Remy moet dat een beetje uitzoeken. Dus het verhaal gaat eigenlijk over 2 dingen. Dus het land dat verscheurd is door mensen. En monsters die daar nog een schepje bovenop doen. Oké, en het is een third-person game. Dus bijvoorbeeld zoals GTA of Red Dead, waar we het wel ook wel eens vaker over hebben, dat je zeg maar de karakter ziet, toch?
Ja, precies. Het is een avontuur- en actiegame. Je loopt dus als Remy door de kapotte wereld heen. Zonder een handige GPS of pijltje op je scherm. Je moet dus echt zelf opletten waar je loopt en een weggetje waarvoor je geluiden waar je ook ziet. Ondertussen kom je vijanden tegen. Soms zijn dat soldaten, soms zijn dat die vreemde monsters. Dan moet je dus slim gaan vechten met je zwaarden of speren. Wat je maar tegenkomt. Je moet goed gaan timen, blokken en toeslaan. Je hebt ook een drone die je kan helpen. Die kan vijanden afleiden of licht geven in het donker. Het voelt dus echt alsof je zelf moet gaan ontdekken en overleven zonder dat de game je alles voorkoudt. Ja, ik denk de vergelijking met die andere games dat het inderdaad misschien wel zo is. Dus ik denk dat daar misschien dan die succesfactor op zit. Het klinkt wel als een grote game, hè? Kan het nogal uitgebreid zijn? Of, Ja, het is echt een singleplayer ervaring, dus geen online of samenspelen. Dus het is puur jij als Remy in het land. Je kunt er makkelijk tientallen uren in kwijt, want de wereld is eigenlijk erg groot. Maar niet eindeloos, dus sommige open world games kan je wel spelen. Een missie bijvoorbeeld is, je loopt door een verwoest dorp, huizen half ingestort of overal stilte en opeens hoor je boven je voetstappen uit een huis. Je gaat naar binnen en daar staat zo'n mysterieuze wezen dat zich meteen op je stort. Dan moet je dus razendsnel gaan reageren, je zwaard pakken, blokken, noem maar op. En op het juiste moment gaan toeslaan. En gamers vinden dat dus erg tof. Daarom krijgt Hell nu zoveel aandacht. Ja, goed voorbeeld inderdaad. Ja. En ik denk voornamelijk door die stijl, dat die third-person invalshoek, dus dat het daarom zo'n populaire game kan worden. Vooralsnog overigens dat er geen online versie in zit. Misschien dat er wel nog wordt toegevoegd. Maar Tijmen, bedankt voor de uitleg. Gaan wij door naar Chris Jansen en dan spreek ik jou de volgende week weer, hè? Yes, tot volgende week. Yo, doei. Chevy with a 3-flag flying like a 1, 2, 3, baby popping a top. Risky business line across the floor in the stocks. A badass truck and a bold secret song. A fist fighting boy who rights his own wrongs. He knows who he is with some dirt on his hands. Ain't living for a like on Instagram. Every country girl wants a rowdy gentleman. It ain't prancing around in Yves Saint Laurent. It's cowboy boots and a honky tonk. Every country girl wants a rowdy gentleman. It ain't a 3-piece suit in a 5-year plan. It's a cut-off shirt with a farmer's tan. Every country girl wants a rowdy gentleman. Wanna take her to church, or to take her to bed. Give her one good shoulder to lay her head. Like a 1, 2, 3, baby popping the top. Risky business line across the floor in the socks. A badass truck and a bold saber song. A fist-fighting boy who rights his own wrongs. And knows who he is with some dirt on his hands. Ain't living for a like on Instagram. Every country girl wants a rowdy gentleman. All right. The whole world NC's got a game plan. It's a hand-me-down rifle and some corn it can plant. Every country girl wants a rowdy gentleman. Like a 1, 2, 3, baby popping the top. Risky business line across the floor in the socks. A badass truck and a bold saber song. A fist-fighting boy who rights his own wrongs. He knows who he is with some dirt on his hands. Ain't living for a like on Instagram. Every country girl wants a rowdy gentleman. Said every country girl wants a rowdy gentleman. I said every country girl wants a rowdy gentleman. Chris Jansen en Rowdy Gentleman hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. En dan gaan we nog door naar een plaatje van Mergelstub.
Hopeloos Verloren. In het soort van Nederlands uitgesproken dan. En ja, dat is een plaat die redelijk snel erop stond, begrijp ik. Ed, waarom dat dan? Ja, Shaquille speelde dat riffje. Wat dan uit een koffer komt, maar dan net een beetje anders. En ik pak mijn blaadje. En iedere Dre begint te trommelen. Harry begint te bassen. Hilda begint te toetsen. Ik begin te zingen en 5 minuten later keken we elkaar aan en zeiden van, hier moeten we gewoon niks meer aan doen. Oké. Zo snel kan het dus ook gaan. Zo snel ging het. En we stonden allemaal versteld als zoiets van, hè? Hoe kan dat? Maar zo is het gebeurd. Ja. Het was echt een inkopper. Hij speelde dat riffje en ik kopte hem in en dat was klaar. Maar gaat het zo vaker dan op repetities of is het een beetje een outlier dan? Nee, het is doorgaans geen heftige bevalling. Doorgaans is binnen een week, 2 weken, 3 weken is het klaar. Oké, nou, dat is ook nog relatief wel snel als ik vergelijk met andere bands of artiesten, want die kunnen er soms heel lang over doen. Ja. Maar dat hebben jullie dus niet? Nee. Er zijn een paar nummers die wel... Het heeft heel lang geduurd. Maar het is uiteindelijk wel, ondanks alle strubbelingen, is het een heel mooi nummer geworden. Maar het heeft heel lang geduurd. Wie is dan uiteindelijk ben jij dan uiteindelijk degene die zegt van, nu is goed, nu... Nee, dat voelen we allemaal. Ja. Dat voelen we allemaal. Ja? Oké. En wat betreft die repetities, want daar doen jullie dan dus voornamelijk veel in de repetities dat bespreken en het doornemen die nummers. Kun je me daar misschien een beetje meenemen? Eens per week, Shaquille, of vaker? Ja, 1 keer per week. Vaste dag, vaste tijd. Het ligt er een beetje aan hoe het opgesteld is. Als we veel optredens hebben, dan werken we eigenlijk een beetje naar een setlist toe voor dat optreden. En als we wat langer hebben tot een optreden, dan doen we zo af en toe een repetitie gewoon nieuwe nummers. Gewoon eens kijken hoe het past. Ja, iedereen heeft af en toe wel wat paar ideeën. Ja, dit jaar hebben we heel veel opgetreden en dus we hebben wel wat nieuwe nummers in ons achterhoofd. Maar het komt er niet van om ze... Nee, we zitten tot tot oktober, november. Zijn we daar nog weer druk mee bezig. En natuurlijk begin van het jaar waren we met studioopnames bezig voor Shadow. Dus daar heeft ook wat tijd in gezeten om wel alle nummers tot in de puntjes goed te krijgen. Ja, maar hopeloos verloren zijn jullie nog lang niet. We hebben ook nog een kwartiertje hier in de show waar we het nog over gaan hebben. Maar eerst eens luisteren naar Mergelstub hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. Hopeloos verloren. Ik word een goeie kloot, maar ik word ook hopeloos verloren. Oh ja. En dat begon al, al niet voordat ik word geboren. Het gevoel was goed, maar niet goed genoeg. Wat verhouden wordt voor dichte niet gezocht. Wat verhouden wordt voor dicht nooit genoeg. Dat mijnde niet echt. Maar achteraf heb ik alleen maar vet pech. Alles is veranderd. Ik zet het knopje om en ik vul de pijn bij het duren van die stem. En ik vul de pijn bij het duren. Wat stieg weg, waar dus vond ik nog
dansen. Nu ben ik vrij om te gaan en te staan waar ik wil. Maar ik vind de weg en wat ik eigenlijk zeggen wil. En ik vind de weg en wat ik eigenlijk wil. Hopeloos verloren van Mergo Stup hier in Lucas Nair op Echte Weer Maastricht. De band brengt me ook nog eens aan het lachen off-air. Dus dat is alleen maar een goed teken. Flink wat nummers hebben we nog gehoord. En we gaan nog naar één nummer sowieso luisteren. Alles geit kapot. Dat is de laatste van het album. Oh ja, enthousiast. Ja. Waarom? Ja. Energie. Ja, dat begon eigenlijk gewoon heel simpel. Eerst ging een kabeltje kapot. En daarna was er een effect kapot. En toen zei ik gewoon... alles scheidt kapot. Ja. En dat bleef de hele tijd maar in mijn systeem. En op een gegeven moment breekt die oorlog uit, daar in de Oekraïne. En ik heb zoiets van, ja, daar wil ik toch even mijn gal spugen over die mensen wat daar verantwoordelijk zijn. Ja. En dan ben ik toen nog vergeten dat Netanyahu, die moet ook genoemd worden. Dubbele betekenis in de plaat, voor allerlei gebieden. Wat ik dan bij moest denken is, ik heb al heel vaker als radiomaker zo eens de maand of zo, de radiodroom. Dat is dan ook, sluit wel goed aan op alles scheidt kapot. In de zin van, dan ga ik zogenaamd een uitzending en dat droom ik dan. Dat ik een uitzending in ga en dan tot het ook al niks doet, zeg maar. Dat ook alles dan kapot gaat. Dus dat is ook wel grappig. Maar gelukkig is dat nog nooit werkelijkheid geworden. En laten we hopen dat dat voornamelijk ook zo blijft. En we hebben dus flink wat nummers gehoord van Mergo Stup. 2 albums staan erop. En ik vraag me dan af, komt er nog een nieuw album aan of nieuwe muziek? Ja, zeker. Nieuwe muziek sowieso. Eigenlijk tijdens het opnemen van het vorige album hebben we stiekem nog meer nummers opgenomen dan op het album staan. Oké. Maar die moeten nog wat bijgeschaafd. Maar die moeten daar een beetje nog gemixt en wat bijgeschaafd worden. En die gaan zeker uitkomen, maar in welke vorm, of dat een EP, een album, als singles, daar moeten we nog even over worden. Daar hebben we nog wel eventjes over, ja. Maar vanwaar dan hebben ze dan het album niet gehaald, hè? Ja, omdat we hadden 12 nummers. En we hadden gewoon zoveel studiotijd. En hebben ze zoiets van, ja, laten we gewoon die tijd helemaal benutten. Dan doen we dit nog en dat nog. Dan doen we die 2 nummers ook nog. En dat ging eigenlijk gewoon relatief snel. Maar we konden maar 12 nummers op het album zetten. Ja, we repeteren graag, we nemen graag op in een studio waar we met z'n allen tegelijkertijd gewoon kunnen spelen. In plaats van stuk voor stuk in een hokje. Om ook een beetje die podiumdynamiek te hebben op de plaat die we ook live hebben. En ja, je speelt dan soms nummers gewoon als one-take in en dan is het goed. En dan moet die gemixt worden. En ja, sommige nummers die moeten nog een keertje. Maar ja, we hadden inderdaad wat tijd over. En toen zijn er nog 4 nummers uitgeploept. 4 nummers, oké. Ja, dat was mijn vorige vraag. Namelijk, hoeveel nummers zijn dat dan? Maar 4 nummers, oké. En enig idee wanneer dat dan zou zijn? Of dit jaar nog? Of heeft dat nog een beetje tijd nodig? Misschien niet het najaar, hè? Ja, misschien. Of in december of zo. Kerstplaat? Nee, dat is geen kerstplaat. Zeg geen kerstplaat, nee, dat kan ik wel zeggen. Geen kerstplaat, maar wel... de tekst voor een kerstplaat heb ik al. Ja, toch? Maar de kerstplaat die komt Jezeke komt er dan niet zo heel goed vanaf. Oké, nou goed, we zoeken wel altijd kerstplaten nog voor wanneer ook de kerstshows van Lucas Nair zijn. Maar goed, leuk om dat wel te weten. En stuur ze vooral ook door wanneer het eenmaal zover is. Van nu gaan we door naar Alles scheidt kapot van Mergo Stup hier in Lucas Nair. Krebs, een blutsch, een tjeur. Op de tv, oorlog, honger, verdwaalde keek. Tanks, raket, moorden vandaan. Kapotte hoezen, stroop en brug. Marcheren, marcheren, stalen en boeten, hamers en zikkers. Wat gebeurt er allemaal? Wat gebeurt er allemaal?
gaat kapot, alles gaat kapot. Alles gaat kapot, alles gaat kapot. Alles gaat kapot, alles gaat kapot. It's Jeff, Mudflap, and Colleen, all the way from the United States, from KLLL in Lubbock, Texas. You're listening to Lucas on Air. He walks in, orders up around, how you been, my old friend. The band kicks off, the same old dance, the same old worn out songs, but he sings along. He's gonna stay here till they make him leave, 'cause he's got all the friends a guy like him could ever need. One will hang around and tell him what he wants to hear. One will help but drown it out to how'd you wind up here. One will hold him up when love has let him down. They do the best they can for a broken-hearted fool. The beat, the band, and the bar stool. Corner booth, a blonde with lonely eyes, a shade of blue. Hey, how are you? Just by chance, are you here alone? How about a dance? And she took his hand. He hoped she'd stay, but always knew she'd leave. But he's got all the friends a guy like him could ever need. One will hang around and tell him what he wants to hear. One will help but drown it out to how'd you wind up here. One will hold him up when love has let him down. They do the best they can for a broken-hearted fool. The beat, the band, and the bar stool. Now he last call lights a cigarette and orders up one more. Pays his tab, knows he'll be back 'cause he's been here before. One will hang around and tell him what he wants to hear. One will help but drown it out to how'd you wind up here. One hold him up when love has let him down. They do the best they can for a broken-hearted fool. They go hand in hand with losing you. The band and a bar stool. Luke Combs sluit deze show alweer af hier bij Lucas en Air op RTV Maastricht. And a bar stool. Ja, leuke show was het. Ik wil je bedanken voor je komst. Hopelijk heb je het een beetje leuk gevonden. Ja, super. Ik Ja, heb er zeker. idee van wel. Ik kreeg nog een Instagram story binnen van Demi. Die was ook aan het kijken. Lekker laptop of lekker iPadje op een woonkamer neergezet. En er is ook nog eens flink wat kijkers en luisteraars meegenomen. Dus dat is super leuk. Ik wil ook hun hartelijk bedanken. En als Demi je nou ook live wil zien, niet alleen bij Lucas on Air, maar ook ergens anders, waar kunnen we dan nog heen? Nou, als hij snel is, kan hij volgende week zaterdag komen naar Kerkrade. Oké. Om 1:30 in de Hoofdstraat. Dus Kerkraad Jeet Plat. En anders gewoon lekker in Valkenburg op zondag 12 oktober. Tijdens de Bokkenmarkt, traditionele markt in Valkenburg. De thuiswedstrijd. En ja, de thuiswedstrijd van het jaar, heerlijk. En dan nog op 23 november in Schinne, als ik goed zeg. Ja, ook nog.
Kijk, ja, want het staat ook nog op Spotify allemaal. Dus Ja. dat is wel meteen een goede aangeving daarbij. Nou, superleuk. En heel veel succes met die optredens. Dankjewel. Zou ik ook zeggen. Voor nu hartelijk bedankt voor jullie komst. Ja, bedankt voor de uitnodiging. En zoals gezegd, ook voor de mensen thuis. Natuurlijk hartelijk bedankt voor het kijken en luisteren. Ook voor de leuke reacties. Helemaal vanuit Kreta reacties gekregen deze keer zelf. Dus we vinken elke keer een land af. En sowieso elke vrijdagavond tussen 7 en 9 hier op RTV Maastricht, Lucas on Air. Artiesten, bands die aanschuiven en hun verhalen en muziek kunnen komen vertellen. Dus tot de volgende week. Doei doei! Vanuit de hoofd...